En de rechtszaak over de moord op Peter R. de Vries moet over, omdat er een rechter is geëmigreerd. De standpunten komen er kort gezegd op neer dat de verdediging van E. heeft aangegeven dat de behandeling opnieuw moet aanvangen. En daar praten we over verder met verslaggever Martijn de Rijk. Die hier ook aanwezig is. Je was ook bij de zaak aanwezig, Martijn, en jij volgt dit al vanaf moment 1. Ja, er lag al een strafeis van levenslang. De zaak was eigenlijk al bijna klaar en nu helemaal opnieuw. Waarom? Ja, echt op het allerlaatste moment. Ja. Alles was al afgerond. Toen kwam het Openbaar Ministerie met extra bewijsmateriaal uit een aanverwante zaak. Een zaak die onderzoek naar de opdrachtgevers van de moord. Mm-hmm. Nou, daar zaten zaken in waarvan zij dachten van oeh, dat kan ook wel een beetje in deze zaak mee gaan wegen. En dat hebben ze toen gepresenteerd, waarop er uitstel plaatsvond. En in die periode van uitstel was er dus inderdaad een jongste rechter die helaas haar emigratieplannen niet langer kon ophouden en die gewoon weg moest. Nou, op dat moment gaat er wordt er een keuze voorgelegd aan alle partijen in het proces van het Openbaar Ministerie tot met de verdediging. En die kregen de vraag voorgelegd van: accepteert u dat we één rechter zullen missen? En dat we dus met één rechter minder uitspraak zullen doen. En er was dus vandaag, zo bleek dat uiteindelijk, één van de verdedigers die vond van nee, wij willen echt dat de rechtbank het hele onderzoek heeft bijgewoond. En dus we vinden gewoon dat we helemaal opnieuw moeten gaan beginnen. Ja, en dan moet dat dus. Maar hoe is de familie van Peter R. de Vries hierom? Ja, nou ja, ze waren allemaal aanwezig. Hè. De zoon, de dochter van Peter R. de Vries, zijn ex was er en ook zijn vriendin waren aanwezig. Maar ze hadden, dat kun je je wel voorstellen, ja, geen zin om met de pers te spreken. Dus heb ik vandaag eventjes kort met Annemiek van Spanje, dat is de advocaat van de nabestaanden, gesproken. Zij hebben deze beslissing al lange tijd zien aankomen, dus zijn er vrij nuchter onder. Het staat nabestaanden vrij om al dan niet een spreekrechtverklaring af te leggen. Ik kan me voorstellen dat zij dat misschien niet zullen gaan doen, maar die beslissing is nog niet definitief genomen. Het is ook zo dat het op audio staat. Het is op schrift gesteld destijds. Datzelfde geldt voor de vordering die is ingediend. Dus ik kan me ook zo voorstellen dat het voldoende gaat zijn om daarnaar te verwijzen. Maar een definitieve beslissing daarover is nog niet gevallen. En we zijn nou besloten om al die zittingen wederom opnieuw bij te wonen, want dat kan nog wel even duren. Ik weet niet of ze echt elke zitting zullen bijwonen. Aan de andere kant merk ik dat ze ontzettend betrokken zijn en graag elke punt en komma meekrijgen. Dus ik zou ook zeker niet uitsluiten dat ze overal bij zullen gaan zijn. Ik kan me ook goed voorstellen dat ze wel snappen dat het hele proces sowieso, als er nog hoger beroep en zo komt, dat het nog wel eventjes gaat duren voordat ze echt klaar zijn met dit hele verhaal. Als je daarbij het hoger beroep en cassatie meerekent, zeker. Hoeveel komt u dan ongeveer? Nou, misschien een jaar of 5, ja. Ik heb zelfs het jaar of het getal 7 jaar gehoord. 7 jaar. Het zou het kunnen gaan duren. En overigens, alle nabestaanden, ik heb ze niet één keer gemist op al die zittingen. Dus die zijn er altijd bij geweest tot nu toe. Ja. Ja. Maar een van die kinderen van Peter R. de Vries had ook al gezegd, ja, in een podcast hoorde ik dat dit wordt gewoon onderdeel van mijn leven. Ja, daar komt het op neer. Een beetje gelaten bijna. Maar ja, daar komt het inderdaad op neer. En ja, in dat opzicht hebben ze ook misschien wel een beetje mazzel. Want je hebt misschien ook wel gehoord eerder deze week dat de zaak tegen die opdrachtgevers, dat die toegevoegd wordt aan deze zaak. Ja, dat waren eerst twee losse zaken. Ja, dat waren twee losse zaken. Die andere zaak die staat nog helemaal aan zijn begin. Maar ja, daar was natuurlijk wel al, daar kwam overigens ook dat bewijsmateriaal uit voort, waardoor die vertraging in de tijd. Ja, nog heel even, als je dat gemist had, welk bewijsmateriaal was dat? Ja, dat is bewijsmateriaal waar dat gaat over de opdrachtgever, de grote man daarboven. Ja, het exact daarvan de betekenis is, dat weten we ook niet precies. Maar je kunt je wel voorstellen dat de verdediging zoiets had van, hé, wacht eens eventjes, we horen nu dat er in die andere zaak dingen zijn die eigenlijk ook belangrijk zijn voor onze cliënt. Ja. Dus die wilde sowieso al wel dat er gevoegd ging worden. Nou, in die andere zaak is ook besloten van oké, we vegen het nu allemaal bij elkaar.
En we gaan het in integraal gaan we met op dit moment nog 5 verdachten. Gaan we opnieuw beginnen. Een nog grotere zaak. Maar voordat we het hebben over 5 jaar verder, 7 jaar verder, wat is nu de eerste stap? De eerste stap is 6 of 12 januari. Dan gaat de eerste zitting. Gewoon weer pro forma helemaal aan het begin. Dan zitten we helemaal weer aan het begin. En dat zijn de allereerste ontmoetingen waarin de eisen weer worden geformuleerd. En we weer gaan nadenken over wat voor onderzoek willen we eigenlijk gaan doen. Jij bent er dan weer bij en dan horen we op dat moment hoe het er weer voor staat. Martijn de Rijk, onze verslaggever.